Heel gasten, leuk dat je kijkt naar een nieuwe tutorial. Ik laat je zien hoe je Virtualizor op een dedicated server van ReliableSite kunt installeren. Ik heb, zoals je kon zien in de vorige video, dat ik al de systeem opnieuw had geïnstalleerd. Maar ja, sommigen vroegen al zich af van waarom en waarvoor. Nou, dat was omdat ik gewoon een tutorial wou maken hoe je dat zou kunnen installeren. Godverdomme, ga ik wat zo houden. Nou, dit is wel een struggle. Ik vergeet wel eens voordat ik ga opnemen alle programma's af te sluiten. Hoe dan ook. Ja. Even kijken of de server moet worden geüpgrade. Nope. Nou ja, voor de update. Even mijn favoriete set programma's. En omdat IPv6 nogal heel standaard wordt ingeschakeld op deze server. En maar slechts vreselijk irritant is als ik gewoon een snelle setup wil hebben. Daarvoor zal ik even IPv6 moeten uitschakelen. Dit valt gelukkig wel weer terug opnieuw in te schakelen. Maar dat vereist vanwege het editen van een bestand. En IPv6 is nu vol uitgeschakeld. En dan nu even virtualizor.com/wiki/install/KVM. Want deze kan je nog graag juist installeren zodat ik makkelijk Windows bijvoorbeeld kan installeren. Oh, oops. Nested thread is one. Kernel is KVM. Interface. Omdat ik gewoon iets naar setup wil, voeg ik alvast enkele dingen in. Wat ervoor zorgt dat het wat makkelijker wordt. Waarschijnlijk had ik het AT-get update proces geannuleerd. En nu zal hij worden geïnstalleerd. Dan kan ik gewoon zeggen van ik doe in de achtergrond dit openen. En dan voert hij alles uit op de achtergrond van wat er nodig is. Gezien de snelheid van de server zal het niet heel erg lang duren. En ik heb trouwens een extra IP-blok genomen zodat ik beter mijn server kan gebruiken voor een project die ik wil doen. En hij downloadt nu een image-slide. Yep, hij installeert wat software.
ik kan ook als ik wil de reverse DNS van de server aanpassen. Zo er komen voor een aantal een reverse DNS aangepast. Zoals voor mijn gateway. En dan met een hostnaam die niet bestaat. Dat is een Virtualizor Chrome Edition. Kijk, er staat. Oh, daar gaat. Die kan ik dus niet aanpassen. Lijkt erop. Hier start.ip blok 01.server01 en voor het 38 is de end. Oh, dat heb ik dus niet ingesteld. En toen dat ik een campagne heb ingesteld. Oh, dat was met 39. Lol. Even. Ja, end.ip blok 1.server01.66.nl zit op het Jupla netwerk met ondernaam van ReliableSite. Het lijkt op de installatie is voltooid. Ja, dat is dus voltooid. API keys kun je altijd nog wel later achterhalen. Ik wil hem niet opnieuw opstarten, want ik kan gewoon met je netwerk handmatig opzetten. Service Word network start. Het zal ongeveer 30 seconden duren. Je kunt inloggen door middel van jouw root login van je server. En in mijn geval gewoon werkt via de root password van de server. En nu ben ik ingelogd. Ik heb al enkele dingen al van tevoren ingesteld via een database backup. Nou ja, voordat ik hem opnieuw had geïnstalleerd, had ik mijn database gebackupt voor een deel met alle IP-adressen. Dus dan zal ik even die importeren. Het is echt gewoon voor de iets geavanceerdere gebruikers. Er staat in, mocht je een beginner zijn, doe dit niet na. En dan raad ik je aan om het handmatig in te vullen. Omdat ik weet wat ik doe, weet ik dat ik juist gewoon correct bezig ben. En hier zijn nou al mijn IP-adressen in gebruik. Bandbreedte en zien. Deel 1, 2, 3. 10.000 gigabyte aan bandbreedte. ISV. En dan doen we no VNC. Dus kunnen we gewoon via de webbrowser in de console van de server kijken. En dan is dit klaar. Dan zeggen we save configuration. En dan storage add voegen we even toe. Je mag van het mapje aan dat daar de data van de virtual machines wordt opgeslagen. Zo. Je moet wel even hier van de primary storage van maken. En dan zal ik de OS templates even installeren.
Deze wil ik sowieso nooit op mijn server hebben. CentOS 6.5. Daar maak ik een iets recentere variant van. Type KVM. En dan distro CentOS. Nu zet ik er 7.3. En dan CentOS 6.6. In plaats van 6.5 geloof ik. En dan gaan we door naar Ubuntu. Zoals je van mij waarschijnlijk kunt raden, zet ik er 16.04 op. En 14.04. Dan gaan we ook nog eens even door naar Debian. Debian 8 en Debian 7.8. En dan eventueel voor de fans van Fedora. Maar daar ben ik geen fan van, of van Open Source of Scientific. Dus ik zeg gewoon save. En dan worden die templates gedownload naar de server. Als ik dit via IPv6 zou laten verlopen, dan zijn we minstens een uur mee bezig. En dit proces gaat dan wel wat sneller. En je kunt ook ISO's toevoegen. Dus ik zeg bijvoorbeeld URS. Ik wil bijvoorbeeld een ISO van Ubuntu 16.04 of 16.10. Ik zeg gewoon voor de grap, ik zet 16.10 hierop. Dan zeg ik server install image 64 bit. Dan maak ik ook nog nieuw tabblad aan met de andere, met 32 bit. En dan doe ik ook nog 32 bit. Download ISO, download ISO. Dan wordt hij naar de server gedownload. En dan gaat dit als een speer naar de server. Ik zal eventueel in de tussentijd de andere IP-blok toevoegen. En voor de IPv6 heb ik gewoon echt Virtualizor support gecontacteerd. Omdat ik er zelf geen zin in had in de struggles die ik daarmee heb. Want zij weten van hoe en wat je moet doen. Create IP pool. Dan gaan we een IP-adres pool maken. IPv4-2. Zo werk ik altijd mee. Dan pak ik de gateway. Subnetwerk maar uit mijn hoofd, maar ik kan hier gewoon weg vanuit kopiëren. En dan de first IP. En dan voeg ik die in. En dan add IP pool. En worden die IP-adressen ook gelijk toegevoegd. Ja. Oh shit. Dan blijft browser. Ik ben zo te maken iets vergeten. Maar dat valt even op te lossen. Want het downloaden van de images waren nog niet klaar. In de tussentijd kunnen we gewoon een virtual machine aanmaken met CentOS 7.1. Add user, ik doe gewoon echt mijn eigen normale e-mail. En dan gewoon weg 150 zinnen. Dan test 1, 2, 3.
zeg ik CentOS 7.1. Ik pak van 6.6 voor de zekerheid. En dan de 64 bit. Nou, ik zeg gewoon 1 IP is voor mijn IP-pools. En dan 1 wachtwoord en 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Dan postnaam test. Ik geef hem 30 gigabyte opslag. 3 gigabyte wekker en 3 gigabyte slot. Ja, maar maakt eigenlijk niet uit. Normaal zeg ik gewoon echt een bandbreedte limiet erop. 3 processorkernen. Geef een VNC toegang. En dan zet ik hier gewoon echt Virtualizor aan. En de mogelijkheid voor een. Ja. Kijk, eigenlijk zijn we nu klaar. Dus gewoon add virtual server. En dan wordt de server opgebouwd. Op de schijf van de server. En dan zal die ook nog worden opgestart, heel automatisch. Nou, hij is aan. Dan gaan we eens kijken of we hem kunnen pingen. En ja, we kunnen hem pingen. Even laadspam, VPS, VNC, HTML5. En we zijn nu verbonden met de server. Zeg, mocht je deze video echt vet vinden, vergeet vooral niet te abonneren, te liken en ja, laat een comment achter mocht je een idee hebben. Want ik heb nu serieus een hele dikke video gemaakt. Ik hoop dat je hem ook leuk vindt. Ik vond het zeker leuk. Dus later.